Goedemorgen, de tekst van vandaag is Jesaja 6. Ik lees de eerste 6 versen. In het sterfjaar van koning Uzia zag ik de Heer, gezeten op een hoog verheven troon. De zoom van zijn mantel vulde de hele tempel. Boven hem stonden serafs. Elk van hen had 6 vleugels, 2 om het gezicht en 2 om het onderlichaam te bedekken, en 2 om mee te vliegen. Ze riepen elkaar toe: Heilig, heilig, heilig is de Heer van de hemelse machten. Heel de aarde is vervuld van zijn majesteit. Door het luide roepen schudden de deurpinnen in de doorpos en de tempel vulde zich met rook. Ik schreeuwde het uit: Wee mij, ik ben verloren, want ik ben een mens met onreine lippen, en ik leef te midden van een volk dat onreine lippen heeft. En nu heb ik met eigen ogen de koning, de Heer van de hemelse machten, gezien. Toen nam een van de serafs met een tang een gloeiend kooltje van het altaar en vloog daarmee op mij af. Woensdag 3 december. Jesaja 6. Indrukwekkend hoe Jesaja als profeet begonnen is. In een tijd vol dreiging en onzekerheid wordt Jesaja boven dit alles uitgetild. Hij staat oog in oog met de levende God. En wij met hem. Er is een God, heilig en verheven, die zoveel machtiger is dan al het kwaad dat wij in deze wereld ervaren. Hij verdraagt het niet. Zijn oordeel is angstaanjagend voor wie niet naar hem luistert. En toch gloort er hoop aan de horizon. Een stronk, heilig zaad. Verwijst dit alvast naar het latere hoofdstuk 11?